Hoewel Talpa kampt met een enorm imagoprobleem, hoopt RTL na de zomer toestemming te krijgen van Waakhond ACM om het mediabedrijf van John de Mol over te nemen. Daar is echter niet iedereen blij mee, omdat er dan een enorme monopolist ontstaat op het gebied van commerciële tv. Ook vrijwel alle commerciële radio gaat dan naar RTL. Zo'n mega-overname zal voor vrijwel alle betrokken partijen flinke gevolgen hebben. Zo hebben BN'ers geen poot meer om op te staan tijdens contractonderhandelingen, komt alle commerciële tv-journalistiek in dezelfde handen en vrezen tv-adverteerders veel hogere prijzen. Maar ook mediagigant DPG Media is niet blij. DPG Media, het bedrijf achter nieuwsmedia als het AD en de commerciële radiomarktleider Q-Music, vindt de macht van een gecombineerd RTL en Talpa echt veel te groot. Wij hebben één radiozender, Q-Music, Talpa heeft er vier. Als RTL en Talpa fuseren gaat Q-Music weggedrukt worden, zegt DPG-CEO Erik Roddehof in het Financiële Dagblad. Erik Roddehof vreest dat Q-Music wordt gemarginaliseerd als RTL zo ontzettend dominant wordt als aanbieder op de adverteerdersmarkt. Adverteerders kopen graag groot in en daarom wordt de inkoop van advertentieruimte op radio en televisie vaak gekoppeld, vult een woordvoerder aan bij het AD. Om die reden heeft hij bezwaar aangetekend bij de ACM. Ook heeft hij zorgen over de tv-markt. Wij hebben ambitie om in de tv-markt actief te zijn. Maar als RTL samengaat met Talpa is er geen ruimte voor andere commerciële tv-zenders in Nederland. Het is nooit goed om de markt aan een monopolist te geven, aldus Erik in het FD. Peter van der Vorst heeft zich een maand geleden nog zeer enthousiast uitgelaten over een overname van Talpa. En dat terwijl hij 4 maanden geleden in de talkshow van Bo van Erve Dorens niet eens antwoord kon geven op de vraag of hij Talpa-baas John de Mol nog wel vertrouwt na het misbruiksschandaal rond The Voice. Diezelfde John de Mol heeft er overigens ook voor gezorgd dat Peter in 2015 multimiljonair werd door de verkoop van zijn productiebedrijf Forst Media. John betaalde in dat jaar voor de aankoop van 3 verschillende belangen 9,4 miljoen euro, het merendeel daarvan ging naar Peter. Dat John de Mol zelf belt, dat is toch fantastisch, zei Peter destijds. Als Talpa wordt overgenomen door RTL Nederland, krijgt John straks wel een aanzienlijk minderheidsbelang in het mediabedrijf. Volgens Angela de Jong gaat Peter daar nog heel erg veel last van krijgen. Angela, geloof me, sommige mensen worden nog steeds gillend wakker van dat zaken doen met de mol en zijn mensen. Laat er geen misverstand over bestaan, hij bepaalt waar en wanneer zijn programma's te zien zijn en niemand anders. Ook de programmadirecteur van RTL niet.